kijkers, we zijn te gast op natuurboerderij Ondersteboven in de rustige polder bij Ossennis. Rust en ruimte zover het oog reikt. We gaan eens met Arnold en Annie praten wat er hier allemaal op de boerderij plaatsvindt. Nou, Annie en Arnold, nou heel veel bedankt dat we hier mogen komen vandaag. Je hebt een hele grote boerderij en schuur waar heel veel spullen in staan. Samen runnen jullie dat. Kun je er eens iets meer over vertellen? Nou ja, de boerderij is inmiddels al ruim 100 jaar oud. Althans, de schuur is ruim 100 jaar oud. Want de boerderij is al uit rond 1650, dus het is een heel oude boerderij. Het is een van de eerste schuren die hier gebouwd zijn toen de inpoldering plaatsvond in 1600 zoveel. En pas later in 1700 is er een huis bijgekomen. Dat huis is helaas nu niet meer te zien, want er is staat nu een bungalow met een zogenaamd vlinderdak. Maar dat heeft er gestaan tot 1967. Door de watersnood heel veel schade aan de funderingen, leidingen verouderd. Dus haar vader, want het is Annie's ouderlijke boerderij, die heeft de boerderij eigenlijk, of het huis afgebroken en opnieuw opgebouwd. Hey, en nu, het is een natuurboerderij noemen jullie het. Maar ja, als ik een natuurboerderij hoor, dan denk ik, nou ze lopen daar naakt rond of zo. Nee, dat doen we niet, hè? Nee, dat doen we niet. Dat doen we niet normaal gesproken. Nou, we zijn teruggekomen, want Annie is hier dus geboren en ik ben op de Lage Weg geboren, hier op Snis. Ja. En in 2008 overleed haar vader. En Annie wilde eigenlijk de hele leven lang al terug. Dat is er nooit van gekomen. En toen was natuurlijk de beslissing, wat doen we met die boerderij? En Annie wilde graag terug, dus we zijn eigenlijk al heel snel zijn we hier begonnen met verbouwingen. Rond 2009 denk ik al. En die natuur die is pas veel later gekomen. Want ja, toen kwamen we hier natuurlijk en wat moet je dan doen als je eigenlijk allebei geen boer en boerin bent formeel. Als je heel iets anders hebt gedaan. Ja, dan zaten we toch te denken, nou, het was toen een begrip als soort verbrede landbouw. En dat is wat extra's doen. En toen dachten we al heel snel, laten we kijken of we er een boerderijterras en een bed en breakfast bij kunnen maken. Dat was eigenlijk de insteek. En zelfs nog een beetje het idee, misschien wel een zorgboerderij. Ja. Daar hebben we al heel snel, zijn we van die ideeën teruggekomen, moet ik eerlijk zeggen. Nou, toen zijn we gaan verbouwen. Het heeft er toch nog wel flink wat tijd gekost om die schuur en alles wat er was om te bouwen naar een bed en breakfast en het terras. En dan had je natuurlijk ook een keukentje nodig en alles en nog wat. Ja. Dus we zijn pas in 2012, ik denk ergens rond Pinkster ook rond deze tijd, 2012 zijn we open gegaan. Eerst boerderijterras en iets later met een bed en breakfast. Ja. Toen is de volgende stap geweest is dat we eigenlijk dachten, oh dan kunnen we ook wat groepen ontvangen. En zo is eigenlijk de ruimte waar we nu zitten, want dit is de voormalige ossenstal. Het idee gekomen om die op te knappen en die voor groepen van tot een 20 personen, koffie, thee met gebak. Ja. Die maakt zelf lekker gebak, ze kan ook lekker koken, dus was ook heel snel geboren om hier lunches te doen, boerenlunches te doen. Kunnen we zo meteen ook nog wel zo. Ja, want toen is dat idee ontstaan om hier allemaal die oude spulletjes zo te zetten. Want als ik daar zo in dat hoekje in te kijk, dan denk ik, nou ja, mijn oma zit bij dat kacheltje. Ja, dat is eigenlijk vanzelf gegaan, want we waren natuurlijk van de boerderij, omdat dat oude huis in 1967 is afgebroken. Vader was zo, die gooide niks weg. Dat was niet alleen mijn vader, dat was toen normaal. Dat was toen ook nog heel normaal, maar een varkenstal en deze stal, ja, dat kun je niet voorstellen, maar die zat tot de nok toe vol met oude spullen. En we hebben er elke keer stukjes uitgehaald en opgeknapt, dus het was al een museum aan zich. Maar ja, toen kwam die hele discussie dat vroeger het oude museum van Hulst was heel prachtig en dan kon je overal alles aanpakken. Het wordt tegenwoordig toch allemaal wat klinischer en wat anders opgezouwd. Veel filmpjes, dus minder spullen. En dat ging allemaal naar het depot en dat vond ik toch heel zonde om dat te zien verpieteren. En toen hebben we eigenlijk opgepakt om, zullen we het niet wat mogelijk is naar hier halen. En eerst begint dat met een klein beetje. Er worden op een gegeven moment zijn dat heel veel artikelen en dan komt er nog een keer een zending bij. En inmiddels is de discussie zo dat we zijn eigenlijk een volledige dependance van het museum. Maar er is het laatste jaar dan veel bijgekomen, begrijp ik. Ja, het laatste jaar is er veel bijgekomen. Alles wat er bijgekomen is van het museum. Ja, en we vinden nog altijd wel een plekje zien. Ja, maar nou is het vol. Nou is het vol. Nou weet je, er komen heel veel kleine dingen, maar dan breekt er iets moois groots. En vorig jaar hebben we de hand kunnen leggen op een hele mooie oude boerenwagen.
die eigenlijk ook uit de buurt komt. Die kwam uit de Lange Nieuwstraat bij Kruisdorp. Er stond ook nog heel mooi op Jos van Damme Kruispolder, dus dat is prachtig. Oorspronkelijk komt hij daar vandaan. Ja. Dat gaf dan ook een extra beeld in die schuur. Ja. En nou kregen we toevallig een paar weken geleden werden we getipt over een heel mooi rijtuig, een oud rijtuig. Wat ik hoop dat hier mensen komen op de boerderij en straks zeggen is: hé, dat is mijn trouwrijtuig. Want daar hebben heel veel echtparen uit Oost-Vlaanderen hebben daar blijkbaar de route naar het stadhuis en de kerk meegemaakt. En we hebben nog een hele mooie grote kipkar aangekocht. Dus nou is het echt, Annie zegt, nou is het toch wel goed geweest. Ja. Maar Arnold is soms niet te houden, dus die vindt altijd wel een raadje. Nou is het vol. Maar het is echt een museum en het is geen privéverzameling, begrijp ik. Nou, een groot gedeelte wel, omdat het van de boerderij komt. Omdat van de boerderij van je pa en van jou. Van dus, mijn oma, heel van veel oma van mijn ook. oma. Ja. En dat is hier ook te bezoeken dan? Ja. Mensen kunnen hier aankomen wandelen, aankomen fietsen, komen kijken. Ja. We zijn tegenwoordig vanaf Hemelvaart tot en met september in de weekends open. Ja. Dan zijn we 's middags van 1 tot rond 5:30 zijn we open. En vorig jaar was dat nog alleen bij mooi weer, boerderijterras. Maar tegenwoordig, omdat we ook allerlei in het museum extra plekjes hebben gemaakt om te zitten. En dat is natuurlijk ook geweldig om daar midden tussen te zitten. Ja. Mensen de bed en breakfast vinden het ook geweldig om daartussen te slapen. Dus we zijn nu altijd open in het weekend. En dan in die periode. Dan krijgen mensen meer kans om het te zien. Ja, om het te zien, inderdaad. Ja. Zijn er hier ook unieke stukken dat je zegt van nou, dat vind ik nou echt de max, hè? Ja, er zijn heel veel mooie stukken. Wat Annie zegt is van haar familie een hele mooie muurplaat daar die we hebben, een merklap. Die door haar is gemaakt. Ze was een afstudeerwerkstuk. Ja, dat is natuurlijk prachtig om te zien. We hebben er wel een foutje in gevonden, geloof ik, dus hij heeft er geen 10 voor gekregen. Ja. Maar er staan ook dingen in uit het land van Saftingen. En een van de mooie dingetjes die ik heb staan is wat een elger of een elger heet. Ik denk dat het van het Franse woord Élysée komt, want ik kon niet goed plaatsen waar het vandaan komt. Maar het is een smokkelwerktuig met een klein steeltje. En daar zit een apparaat in om bot te steken, om platvis te steken. Ja, dat vind ik een heel bijzonder ding. Had ik zelf nog nooit gezien. Dus dat vind ik wel mooi. En wat we ook hebben is als we hier groepen ontvangen, dan pak ik meestal oud gereedschap en dan ga ik over dingen vertellen. We hebben hier een heel mooi oud kruikje staan. Dat kruikje hebben we gevonden in de varkenstal. En daar kan ik het prachtig op de zolder van de varkenstal. En dat blijkt later een kruikje met wijnwater te zijn. Nou, daar hebben we over gefilosofeerd. Ja. En dat is toch wel heel mooi. En we hebben ook nog een kwaaigedwars in de schuur hangen. Dat zijn gewoon simpel 2 baksteentjes die wel kruiselings op elkaar hangen. En een gat erdoor aan een touw. En dat hing je vroeger in de ruimte om geesten te verdrijven en zo. Dus er zitten soms hele aparte dingen bij. Ik wil zeggen, want er zitten ook allemaal verhalen aan sommige spulletjes verbonden natuurlijk. Hè? Want daar kan je natuurlijk uren over vertellen. En wat vinden die bezoekers die aan hier nou komen, wat vinden die nou het leukste of verrassendste hier zo? De stal. Deze stal is echt voor ons ook een bronstukje. De kalverstal, de ontbijtruimte voor de bed en breakfast is ook prachtig. Maar deze ossenstal is toch wel heel... En wat het leuke is, als de groepen komen, is niet alleen dat zij de ruimte mooi vinden, maar als je dan een verhaal vertelt over vroeger en je ziet dat er ergens emotie is, dat zie je al als mensen binnenkomen, dat je iets over de oorlog of over de watersnood of over de smokkelperiode moet vertellen en je pakt iets, dan krijg je de mooiste dingen terug. Want dan gaan soms mensen open. Want over een Tweede Wereldoorlog of over een watersnood of zo praten mensen niet graag. Maar zodra je dat raakt en ze kunnen er wat over vertellen, nou, dat is echt, dan gaat er iets open. En daar leren wij van terug. Ja, natuurlijk wel, want er zullen hier voorwerpen zijn waar andere mensen weer wel iets meer van weten dan zij er zelf iets over gezocht hebben en zo. Nou, weten wat mij het meeste opvalt de laatste 2 jaar? Weer jonge mensen. 30ers. Die zeggen,
Het is bij mijn oma. Ja, ja. Het is bij mijn opa. Ja. En dan komen er hele mooie verhalen, maar ook een mooie emotie. En ik vind dat mij het meeste opvalt. Ja, zeker van want die van ouderen, want tuurlijk herkennen ze het. En hebben ze er eventueel nog mee gewerkt. Maar die jonge generatie, dat vind ik nou juist, of jonge, 30 is toch jong. Dat is leuk. Dat mevrouw, zijn er nog plannen om de collectie uit te breiden, maar als je plek niet meer hebt, dan... Er komen toch mensen die dan zeggen is van dan hebben we op zolder nog wel wat. En dan staat bij ons te verpieteren, is dat dan wat voor ons. Soms komen mensen ongevraagd met een hele doosje kopjes en schoteltjes. We gooien niks weg, want dat vinden we soms zonde. Als je bij een milieustraat ziet, dan wordt bakken weggegooid. Dat moet je niet doen, want er zijn kringloopwinkeltjes en zeker als je net over de grens bent, prachtige kringloopwinkeltjes. Je brengt het 's morgens, het wordt opgepoetst, het staat 's middags in de winkel. Het is misschien dezelfde avond al weg. Voor weinig geld. Dus zij werken daar met vrijwilligers en Annie. Dus we gooien niks weg. We halen er dan misschien wel eens een kop en schoteltje uit, want we zijn dat is prachtig. En dat is ook leuk. Het wel vol, Ronald. We proberen die kop en schoteltjes. Ja, staat het vol. Maar we proberen die kop en schoteltjes ook te gebruiken als de groepen er zijn. Dus je gebruikt de spullen ook. Dat is natuurlijk leuk. Ja. Nou, het is hier een mooie rustige omgeving, vlakbij de Schelde. Nou, wandelaars en fietsers die kunnen hier dus en ook met koffietje. De auto, bij parkeerplaats, natuurlijk. Toegankelijk, want dat is ook belangrijk. Dat veel mensen minder mobiel zijn. En je stapt zo de schuur binnen vanuit de auto. Dus dat is toch wel fijn. Nou, belangrijk is misschien ook nog wat te zeggen dat door de week kun je hier ook terecht. Maar omdat het voor ons geen doen is, dus een hele drukke boerderij om de hele dag te wachten op een paar mensen die op de fiets op het terras komen. Zeggen we als je met een man of 8 bent, dan Annie kan daar mooi een taart voor bakken. En dan als dat op afspraak is, dan ben je hier in de week ook welkom. Zijn we nog iets vergeten? Zoek je nog vrijwilligers? Ja, nou ja, het is altijd een van de dingen die heel erg dringend zijn. Eigenlijk is het, er zijn heel veel componenten van het museum en van ons in het museum. En die moeten allemaal gelabeld worden, genummerd, uitgezocht worden wat het is. Ja, daar is nogal wat werk aan de winkel, denk ik. En af en toe vinden we ook hele mooie, bijzondere foto's. Dus, Nou, ik zou zeggen, heel veel bedankt. En we hebben heel veel informatie gekregen. Jullie dank je. Graag gedaan. Dank u wel dat we die gelegenheid hebben gekregen. Goed zo, dankjewel. Nou, het is echt de moeite waard om eens langs te komen op de natuurboerderij ondersteboven, hier in Ossennis. Voor een gratis bezoekje aan het museum of een bakje koffie met vers gebakken taart van Annie. Nou, iedereen is welkom hier bij Arnold en Annie.